Het kampioenschap is uit zicht. Dat is van VVV. Maar het winnen van de vierde periodetitel jouwt het seizoen wel extra glans. Elke prijs is bijzonder en dit is net de grootste prijs die we nog pakken kunnen. De grootste prijs die wordt door 2 weken of 3 of 4 weken verdeeld. Maar het is voor u zoals wel een stukje beloning van hoe we op dit moment met z'n allen bezig zijn. En dat zou gewoon de ultieme beloning zijn met het pakken van deze sportieve en financiële prijs. Met 9.000 taskogers zit het stadion joen aardig vol. Sipke Hulshoff zocht mij een tevreden gevoel vooruit naar de wedstrijd in RKC. Hij stiert mij 22 fitte spelers en 2 doelmannen op het trainingsveld. Er is volop reden tot optimisme. Middenvelder Sander van der Streek had er dit seizoen al 20 inlezen. De kans is groot dat hij Cambuur aan het eind van dit seizoen verruilt voor een ploeg in de eredivisie. Nou ja, je merkt gewoon aan ons spel dat we gewoon heel dominant zijn. En ik denk dat we dat van de week maandag dan niet hebben laten zien. Maar die wedstrijden daarvoor gewoon, wat ik net al zei, wel. Dus we moeten gewoon zorgen, we weten allemaal dat we hartstikke goed kunnen voetballen. Dan moeten we dat morgen gewoon ook hier in ons eigen stadion laten zien. Hulshoff wil niet kwijt over de opstelling. Maar na alle gedachten zal hij zijn ploeg in vergelijking met de laatste thuiswedstrijd in Telstar intact litten. Alleen Del Vecchio Blackson met plakmeidje van de weer fitte Robert Schilder. Bij winst op RKC is de vierde periode zo goed als wis. De enige oerbleune concurrent, de Graafschap van oud-trainer Henk de Jong, had een volle minder doelsaldo. Nou, natuurlijk kunnen we optimistisch zijn. Ik bedoel, als wij ons gewoon een niveau halen, dan winnen we die wedstrijd. Dat durf ik wel te zeggen. Cambuur gaat vol voor de winst. Als dat slaagt, kunnen ze een dubbelslag slaan. Dan pakken ze net alleen de periodetitel, maar eindigen ze in de competitie als nummer 2 en had daar toch het beste schema in de play-offs. En boven dat komen ze dan de Graafschap net zien in de nijcompetitie. Want heel stiekem binnen ze daar in Ljout een beetje benauwd voor.